als je wilt mag je hem een bakje voer geven. Zo'n schep soep en een schepje muesli. En dan zetten we even hier vast. Zijn ze nou soep? Ja. Het is geen soep, maar het is met water. Dus wij noemen dat soep. Dus een soort slobber, dat eten ze makkelijk zonder tanden. Oh, heeft hij die niet meer? Hij heeft wel wat tanden, maar... Ja, welk weert zou hij nou niet al willen weren? En dan kent ze cowboy. Dit is ons IJslandse veulentje. Die is in februari toevallig uit IJsland gekomen. En in IJsland geldt als je eenmaal uit IJsland bent, mag je er nooit meer op. Want ze willen het ras heel puur houden. En dit heeft toevallig van die mooie kittenbollen nu. En als je nou als paard dan enorm heimwee krijgt? Nou, dat is wel... Ik heb het ethisch nooit willen doen, omdat je haalt zo'n paard uit een klimaat en die staan daar semi in het wild. En dan heb je hier wel een kudde, maar het is maar een hectare. Dus het voelt altijd klein. Maar de paarden zijn daar wel puur, die gaan daar staan op min 20 gewoon in de wei te eten. Dus dat karakter en het no-nonsense type, die moeten wel vanuit IJsland komen. Dus wij hebben altijd gekocht vanuit België of Europa. Oh, het is een no-nonsense paard? Het is een no-nonsense, ja. En wat betekent dat concreet? Nou, what you see is what you get? Ja, en ze kunnen wel temperamentvol zijn, dat vind ik wel lekker, maar ze zijn wel nuchter. Dus je hebt ook wel van die paarden die de hele dag staan te wiebelen en onrust. Eigenlijk om niks. Dat vind ik eigenlijk een soort zinloze energie. Maar ze zien er allemaal heel cool uit, heel rustig. Maar als je erop gaat zitten, kan er IJslands vuur komen, zeg maar. En dat is... Zoals een vulkaan. Ja, en dat vind ik wel een hele mooie combinatie. Rijden IJslanders ook niet vaak zonder zadel op deze paarden? Nee, dat doen ze gewoon met alles erop en eraan. Oké, toch wel. Ja. En hij is een hengstje, maar hij is nog jong. Dus hij mag nu nog in de hele kudde. En als hij binnen een jaartje de merries leuk gaat vinden, dan krijgt hij een mannengroepje om hem heen. Een mannengroepje. Zodat hij wel... Kunnen ze elkaar sterke verhalen vertellen? Ja, maar dan moet je ook wel opletten dat je niet een te laag paard in rangorde bij hem zet. Want dan krijgt hij misschien praatjes op 2-jarige leeftijd. Oh. Je kan er ook geen puber bij zetten, want dan krijgt hij puberpraatjes omdat hij denkt dat hij die baas is. Dus je moet dat ook een beetje in evenwicht houden. Zodat dat allemaal mentaal gezonde paarden blijven. Het zijn net mensen. Het zijn net mensen. Wel hele leuke mensen ook. Ja, want ze spreken je nooit tegen. Ja, althans. Misschien in body language. Ja. Hey, om even terug te komen op het allereerste begin. Ja. Toen vertelde die aardige meneer dat het spannend is voor de ponyclub. Ja, nou we zijn 3 jaar geleden. Kijk, we bestaan 60 jaar. Ik geef heel veel therapieën, heel veel lessen. Maar wij hebben helemaal geen voorzieningen. We hebben geen toilet. Dus als ik hier de hele dag sta, als ik therapeutische cliënten heb ik eigenlijk niks. Dus ik kan iedereen maar max 2 uurtjes ontvangen. En dan moet je weer naar huis. En ik vind ook het weer hoort erbij. Dus in de winter, we gaan altijd door. Regen hoort erbij. Maar het is wel fijn als je gewoon even een kopje thee kunt drinken met z'n allen. En 3 jaar geleden kwam er een plan om Maastricht groener te maken en natuurlijker. Ja. En toen had ik al eigenlijk het idee om ergens aan de rand van Maastricht of in Gelk mijn eigen woning te maken. Waar ik cursussen, waar ik mijn voedselbossen kan aanleggen en hier de ponyclub kan houden. Want dit kun je niet verplaatsen. Maar toen zag ik die actie, toen dacht ik, oh jee, we moeten helemaal niet weg. Want dit is juist mooi voor Maastricht. Ik heb hier 100 kinderen per week die met de fiets komen. Ik krijg 100 kinderen per week de natuur in. Juist die laagdrempeligheid is waardevol. Alleen, ik heb wel faciliteiten nodig om te kunnen groeien. Of niet te kunnen groeien, maar mijn werk degelijk kunnen te doen. Ja. En ook investeringen te kunnen doen die ik kan waarborgen. Want ik heb een heel ecologisch plan geschreven om stukjes voedselbos te maken, zodat de paarden meer kunnen gaan eten, maar ook de mensen. Maar dat kost natuurlijk allemaal geld. En dan heb je ook een fatsoenlijk tractortje nodig, die je hier niet achter dat schuurtje kunt verstoppen, want dat wordt gestolen. Dus de gemeente vond het eigenlijk wel een heel mooi plan, alleen de bestemmingsplannen liggen heel lastig. Dus toen hebben ze gezegd, probeer het café te kopen. Dat stond 2 jaar geleden te koop. Daar hebben wij 1,5 jaar in proces mee gezeten om dat te proberen. Dat is helaas niet gelukt.
Toen hadden we nog een nieuwe optie. Ja. Zeg maar de CNME, de natuurtuinen hiernaast, die hebben de ecologisch dezelfde waarde, maar krijgen minder subsidie, waardoor ze eigenlijk in de problemen komen. Maar ze hebben wel de faciliteiten die wij missen. Jullie zouden elkaar kunnen... Wij kunnen elkaar heel goed helpen. Synergie. Ja, maar dat hebben we ook voorgesteld. Daar is een onderzoek naar gekomen. Alleen daar wordt toch erg traag op gereageerd. Maar in de tussentijd zitten we eigenlijk heel erg klem. Wij hebben ons persoonlijke huis verkocht om hier financieel te kunnen inzetten. Wie is wij? Mijn man en ik en mijn gezin. We kunnen geen plannen maken van hekwerk maken, want we weten niet, gaan we die kant op verhuizen? Ja. Moeten we hier? Deze meneer die gaat natuurlijk een mooie horeca iets beginnen, maar onze paarden liggen tegen zijn terras aan. En ik snap ook wel van, we willen heel graag voor elkaar een mooie verbinding maken, maar wij kunnen pas schuiven als ik weet waar naartoe. Dus we zitten net eigenlijk al, 2,5 jaar in proces om nu eigenlijk zekerheid te krijgen van waar gaan we naartoe. Maar wat ik van jou begrijp is, en we hebben natuurlijk ook nog een coronacrisis gehad, hè, Ja. wat ook een behoorlijke belasting is voor zo'n ambtenarenapparaat bij een gemeente. Ja. Maar ik proef een beetje in jouw verhaal dat er geen onwil is bij de gemeente over dat plan van met de buren. Ja. Maar dat het gewoon tijd nodig heeft. Maar dat En we hebben ook voor gezegd, jullie lastig. kijk, het Jekerdal is natuurlijk een uniek gebied. Alleen de ecologische plannen, het sociale stuk, de jeugd, dat is juist wat hier van belang is, ook voor Maastricht. En ze hoeven daarin eigenlijk alleen maar een soort van akkoord te geven. En we hebben ook gezegd van als we voorzieningen neerzetten, dat kan allemaal van tijdelijke aard zijn, wat je op kunt pakken, allemaal ecologisch, energie-neutraal. Wil je het meer als pilotvorm, het kan allemaal. Ja. Dus het maakt niet zo, zeg maar, de hoe maakt niks uit. Het plan is helder. En hoe Maar het kan jou niet snel genoeg gaan. Nee, ik ben, zeg maar, als ik iets wil, dan heb ik het wel graag en weet ik hoe. Maar inmiddels zijn we wel al vanaf 2018 bezig. Dus ik heb wel geduld en ik ben flexibel van oké, we zijn hier vol voor gegaan, we zijn daar vol voor gegaan. Maar er moet op een gegeven moment wel een oplossing komen. En er zijn oplossingen, alleen dat vraagt om een tijdelijke bestemmingswijziging of een akkoord. Maar ik denk dat die wijziging veel meer oplevert voor Maastricht dan dat het een probleem is. Als ik van jou hoor, 100 kinderen per week. Wachtlijst van meer dan 2 jaar. Therapeutisch vol. Nee, precies, want ik denk dat heel veel kinderen bijvoorbeeld overprikkeld zijn, ADHD. Ze zitten allemaal achter hun schermen. Het is een hele, ik vind het zelf een heel logisch verhaal. Nou ja, jij liet het woord pilotproject vallen. Dit zou voor Maastricht ook hoe zou ik dat zeggen? Het is ook uniek. Het is ook niet een enorm prestigeproject kunnen zijn. Want het is ook iets wat, zeg maar, ze hoeven niet bang te zijn dat er volgende week allemaal paardenmeisjes op Sint-Pieter willen gaan wonen. Dat snap ik maar het is een bedrijf wat 60 jaar bestaat, wat ik in de afgelopen 10 jaar heb laten groeien. En wat nu eigenlijk de erkenning mag gaan krijgen door van oké, de komende 60 jaar mag jij daar je gang gaan en maak er iets moois van. En daar heb ik echt ontzettend veel zin in, maar ik kan pas. Ja. Dus ik proef wel ik weet niet precies hoe oud je bent, maar ik denk dat jij die 60 jaar nog wel bijna vol zou kunnen maken. Ik ga in ieder geval mijn best doen, dank je. Maar je hebt dus je hebt al 25 kinderen, hè, die paarden, maar je hebt zelf ook nog kindjes. Ik heb nog 3 eigen kinderen en 3 grote bonuskinderen. Joh, van je man, je huidige man. Ja. Slaap je wel eens? Ja. Maar daarom weet je, het werk gaat altijd door en ik doe het graag. Ook met kerst sta je hier. Als er veulens geboren worden, als er zorgcliënten langer moeten blijven, sta je hier. Dus het vraagt, mijn noodzaak is om er gewoon bij te zijn, om dit ook 60 jaar te kunnen volhouden. Maar jouw gezin staat wel achter je? Die staat helemaal achter me. Kijk. Ja. En je hebt een paar goede cowboys? Ik heb cowboys, ik heb, ja. En ik voel inderdaad wel, er zijn bepaalde wethouders, er zijn bepaalde ambtenaren die eigenlijk het een heel mooi plan vinden. En die zien ook de meerwaarde ervan in. Alleen, er staan gewoon in de wet dingen beschreven. Ja. En niemand durft eigenlijk gewoon te zeggen, oké, we gaan ervoor. En ik durf mij eraan te...
Maar we zitten wel langzaam aan een soort eindfase, dat als het nog te lang doorgaat en mijn buurman wil door, dat ik gewoon actie moet gaan voeren, dat ik met z'n 20 paarden naar het Vrijthof moet gaan om te zeggen van jongens, ik heb een wijkonderzoek gedaan, iedereen is voor. Er zijn principeverzoekers ingeleverd bij de gemeente, allemaal met Aalmans adviesgroep, waarin het allemaal provinciaal allemaal kan. Weet je wat? Ja. Tot slot, als je dan met die 20 paarden naar het Vrijthof gaat, ja. dan gaan wij mee. Ja, dat vind ik met leuk. Een camera. Ja, dan moet ik mijn haren kammen. Ja.